Waar doet ze ook? Ze lieten net een briefje achter. Alle dagen is Spiekstra aan het werk op het wetter in Zuid-Eerst-Friesland. De orroene peermannen is er al 4 keer wat stellen bij de beroepswisker. En Jelien in die est wie het zelfs zo slim dat het erom tocht om uit werk op te houden. Dat doet natuurlijk zeer. Wij hadden die voeten er al hier strak voor staan. En je komt erbij en dan zie je gewoon dat die voeten dus omheen gaan binnen. En dat ze dus losnemen binnen. En dat ze daar omdraaien. Nou ja, dan weet je het wel. Dan ben ze dus leeghalen. De emotionele skeers van Spiekstra grutter. Toch kost het een nieuwe voeken tussen de 400 en 600 euro. En pas in de winter had de tijd om stikkende voeken te repareren. Maar hij liet hem net uit het veld slaan. Je mag er gewoon verder af repareren of een andere voeken erop. Ik bedoel, we hebben wel reservevoeken. Maar ja, het spul moet wel weer heel. En, het kost een soort tijd om dat weer van elkaar te krijgen. En dat is ook vaak dat je dan maar in het hak lezen en dan wint de dag maar weer te repareren. Op dit stuit had de politie al 24 onjeffen van stellerij van vis uit Voeken in Friesland. Maar dan hield dit geen spoor van de dierder of dierders. De politie doet daarom een oproep ontsjoegen. Waar wij eigenlijk de meesten om vregen is blauw alert op mensen die een product met vis handelen, die oors net zo volle vis handelen hebben, dat het echt opvalt. Jou is die informatie terug, dan kunnen we daar een onderzoek op instellen. Want het gaat om een stuk breerwenning van deze visjes. En deze mensen moet geholpen worden en we willen heel graag de dierders wat we binnen hebben.